Minuutje of 8 nog en dan gaan we verder, dames en heren. Nogmaals welkom op de mooie hengstkeuring van het KFPS. 147 jaar bestaan van het Koninklijk Fries Paarden Stamboek. Fijn om hier allemaal weer in het WTC te zijn. Met publiek uit de hele wereld. En u hebt wellicht een bezoek gebracht aan het Stroodorp. Dat was al gezellig druk. Veel sfeer, veel gezelligheid hier in het WTC. En samen met mediapartner Omroep Friesland is de keuring van vandaag de hele dag weer te volgen via de website van Omroep Friesland. Naast Nederlands ook in het Duits vertaald door Lisa Weekman. Engels met vertaalster Kelly Verbeem en Spaans met Ruben Boscha. You can order your headset for the translation at a KFPS stand in the shopping village. Morgen is de hengstkeuring ook te volgen in de mooie Friese taal via de tv-zender van Omroep Friesland. Gerrit de Boer, Henk Dijkstra zullen u deze dag weer voorzien van deskundig commentaar. Vandaag staat dus in het teken van de tweede bezichtiging, maar ook de finales van de Horses to Fly, KFPS sportcompetitie Tuigen en natuurlijk de Jong KFPS live clinics hier in de piste en op diverse plekken in het WTC. I tell you, I've fought tougher men, but I really can't remember when. He kicked like a mule and he bit like a crocodile. Zo laat ik beoordeling van de hengsten ingedeeld in groep nummer 13. We hebben nog 4 groepen in het middagprogramma. Groep 13 aanstonds.
Hengstkeuringscommissie gaat de plaatsen innemen. We staan uit de inspecteurs Corrie Terpstra van der Meer, Popke van der Meulen. Bijgestaan door Ellen van Gastel. Want we zijn toe, het is 12 uur, aan groep nummer 13. Keuringsbaan ligt weer super mooi bij. V2 Facility hier al actief vanaf 29 december. Ze hebben er allemaal super mooi bij liggen. We gaan weer een hele fijne middag beleven. Met z'n allen genieten van het Friese paard, de Zwarte Parels. Wereldberoemd met vele gasten uit het buitenland op dit jaar. Op de KFPS Hengstenkeuring. 147 jaar bestaan van de Koninklijke Vereniging het Fries Paardenstamboek. En de eerste komt binnen. Deze groep beginnen met hengst nummer 45, catalogus nummer 45 in de tweede bezichtiging. Nummer 45, 45, Ike van de Hamelspoel. Een zoon van hengst Tiemen 503 en een sterrenmerrie van Mijnte 490. De fokker is AWM van Hal uit Herpen. Eigenaren gebroeders van Maan in Ede en A. Thomassen in Lunteren. 45 opgesteld, Tiemen 503, dan Mijnte 490 en Hette 481. Ja, we houden de gang erin, dames en heren. Het loopt allemaal lekker vlot. 12 uur begonnen, mooi op tijd de eerste hengst binnen. We houden de gang erin.
Nou mensen, worden meteen alweer applaus bij de presentatie van de eerste hengst in de groep 13. Mooi om te horen dat u meeleeft. En ook geniet van de jonge jaargang, de jaargang 2023. De volgende is alweer binnen. Opgesteld hengst nummer 216, nummer 216, nummer 216, 216, 216, Ime van de Grote Welen. Vader is Auwert 514, moeder een model, dubbel A-merrie van de hengst Omer 493. Deze hengst is gefokt en in bezit van J.J. Jansen en mevrouw H.H. Jansen uit Heten. 216, Auwert 514, dan Omer 493 en daarachter het bloed van de Dries 421. Genieten van de hengsten, dames en heren, hier in de baan. En de catering, dat mag ook gezegd worden, is weer als van ouds. Geweldige catering hier in het WTC Expo. Compliment.
Hebbers. Hengst nummer 263 in de tweede bezichtiging. Catalogus nummer 263. 263, 263, Wietse W. Een zoon van Wieboud 511. Moeder is een model Sportmerrie van Maaie 440. Hengst is gefokt en in bezit van de DM Weidenaar in Buitenpost. De nummer 263 dus. Wieboud 511, dan Maaie 440 en Schalke 397.
Ja, gaan we met z'n allen kijken naar hengst nummer 53. Nummer 53 uit de catalogus. 53, 53, Wopke O. Het is een zoon van Timen 503. Moeder en stermerrie van Arnold 471. Gefokt deze hengst bij W. den Otter in Bruchem. En de eigenaar J.H. van Manen uit Kesteren. De nummer 53, Timen 503, dan Arnold 471 en de hengst Erik 351.
We gaan naar de tweede bezichtiging van hengst nummer 220. De nummer 220 opgesteld voor de hengstkeuring commissie. It's the number 220, 220, 220, Wout Haan. Vader is Auwert 514. Moeder een kroon triple A-merrie van Epke 474. Fokker-eigenaar WHP Hendricks in Reusel. Dus de nummer 22, Auwert 514, dan Epke 474 en vervolgens Valkut 353.
Nummer 267 maakt zijn opwachting in de keuringsbaan. Nummer 267. De nummer 267 now. 267. 267. Ide W. Zoon van Beent 517 uit de merrie. Een stermerrie van de Harmen 424. Fokeigenaar is I. Wiegersma in Damwoude. De nummer 267. Beent maal Harmen. En daarachter het bloed van de Feitse 293. Dat is alweer lange tijd terug, Feitse 293. Bij de opgang naar de VIP-loge, dames en heren, hangen allemaal hele mooie foto's van de oudere hengsten. Hengsten uit het verleden. Maar ook achter de tribunes. De moeite waard om dat eens een keer te gaan zien. Overigens is een nieuw boek gemaakt van allerlei preferente hengsten daarin. Met foto, met afstamming, met alle wetenswaardigheden. En dat boek is net uit deze week. Is te koop bij de stand van het KFPS. Alle preferente hengsten bij elkaar. Laatste hengst in deze groep is catalogus nummer 327. De nummer 327 is binnen. 327, 327, Isbrand. Zoon van Herre 524. Moeder Kroon dubbel aanmerking van Hengst Ponger 478.
gefokt en in bezit van Breeding Farm Snavelhof BV uit Zuidwolde. En we samenvatten 327, waar we de hengsten terugzien als herre 524, vonger 478 en sapen 381. Zachte hengsten, ingedeeld in groep 13, komen per groep weer een opwachting maken. Zodat ik het eindoordeel van de hengstkeuringscommissie. Tjoentje erbij, binnenkomst van de jaargang 2023, tweede zegde in groep 13.
Zo dadelijk beginnen er ook weer allerlei clinics in zaal 1 New York. Clinic van de Dr. Anders maken Longton-Schutz vruchtbaarheidsproblemen. Bij Mary's is het Artem. Zaal 2 we hebben een clinic van Dr. Anders Berend Boshuizen, Europees specialist in inwendige ziekte. In zaal 3 de functionele karakter met Mark-Peter Spaan. Dat zijn de clinics die straks weer beginnen om 2 uur in Slaughter. Welke invloed heeft jouw houding en zit op je paard? Allemaal clinics georganiseerd door Jong KFPS. Dan was er die laatste kritische blik van de Hengstenkeuringcommissie nog even over de groep heen gekeken. En het oordeel, dames en heren, wordt nu geveld. De uitslag van groep nummer 13. We beginnen met nummer 45. Een hengst die een jeugdige opdruk heeft. Ook een luxe rasuitstraling. Evenredig gebouwd met een correcte bovenlijn. Ook voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. Is wel gehoekt of sabelbenig in het achterbeen. Dus een stap zien we een takmatige stap die voldoende ruim is. Wel iets slinger in het voorbeen heeft. In de draf zien we een draf met een sterk achterbeengebruik. Ook voldoende lichaamsgebruik. Zou nog iets meer oprichting mogen laten zien. Maar we gaan hem wel proberen in de voorrijdagen. Nummer 216, een hoogbenige laanggelijnde hengst met veel rasuitstraling, veel front, is correct in de bovenlijn, iets hellend in het kruis. Het beenwerk is hard en droog, ook fijn beenwerk, iets stijl gecoat in de voorbeenstand. De stap is ruim en takmatig. In de draf zien we een goed achterbeengebruik. Ook voldoende lichaamsgebruik in de draf, blijft iets op de voorhand lopen. We hebben op de eerste bezichtiging een hele goede galop in de kooi gezien van deze hengst. En we gaan hem meenemen naar de voorrijdagen. Ja. 263, een hengst die iets jeugdiger in zijn opdruk mag zijn, iets naar voren gebouwd is, wel voldoende in het front heeft, is ook een goede bovenlijn, is verder correct gebouwd, zou iets edeler nog in de rasuitstraling mogen zijn. Hengst beschikt over heel hard en kwaliteitsvol beenwerk met hele royale hoeven. In de stap zien we een takmatige stap die iets kort blijft. In de draf zien we een draf met voldoende kracht, ook een goede buiging in het achterbeen. Ook deze hengst gaan we meenemen naar de voorrijdagen.
Nummer 53, een hele rassige hengst met een edelhoofd, ook heel veel front. En zou in de bovenlijn misschien iets sterker mogen zijn. Heeft een voldoende lengte in het kruis, maar is in het kruis wel erg hellend. Het beenwerk is hard, van goede kwaliteit. Zou iets langer gekoot mogen zijn in het voorbeen. In de stap zien we voldoende ruimte, maar zouden we iets meer regelmaat willen zien. Dus ook nauw in het voorbeen in de stap. In de draf zien we een draf waarbij de hengst toch iets op de voorhand blijft lopen. Ook iets meer kracht mag laten zien vanuit het achterbeen. Ook het achterbeen iets meer onder de massa mag plaatsen. En daarbij het voorbeen iets ruimer mag uitleggen. Deze hengst gaat niet mee naar de voorrijdagen. ...220, ook een hengst met een goede rasuitstraling... ...die een goede schouderligging heeft, ook correct is in de bovenlijn. Hengst zou iets meer lengte in het voorbeen mogen hebben. Het beenwerk is van goede kwaliteit. In de stap zien we een stap die iets meer regelmatig mag hebben. In de draf zien we wel een krachtige draf, maar zou iets meer tot draging mogen komen. Deze hengst gaat niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 267, een voldoende langgelijnde hengst die iets opwaartser in de bouw mag zijn. Wel een hengst met een mooi front, ook voldoende in de bovenlijn. Is iets hoog en hellend in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In de stap zien we een stap die iets kort blijft, iets meer buiging in de sprong mag laten zien. Wel met voldoende tact. Ook iets toontredend in de bewegingsafloop van het voorbeen. In de draf zien we een voldoende opwaartse draf met een goed lichaamsgebruik en een goede buiging in het achterbeen. Deze hengst gaan we meenemen naar de voorrijdagen. ...327, een hengst met de voldoende rasuitstraling... ...die in zijn totaliteit iets meer lengte in het voorbeen mag hebben. Ook voldoende is in de bovenlijn. Het beenwerk moet beslist meer kwaliteit hebben. Is iets week gekoot in het voorbeen. De stap is voldoende ruim, maar zou in het voorbeen iets gelijker mogen zijn. Is ook iets toontredend in de bewegingsafloop voor... In de draf zien we een hengst die meer tot dragen moet komen, ook meer lichaamsgebruik en meer kracht moet laten zien. Een hengst wel met een goed voorbeengebruik. Deze hengst gaan we niet meenemen naar de voorrijdagen. Dat betekent 4 hengsten die een ronde verder gaan richting de voorrijdagen vanuit groep 13. Proficiat fokkers-eigenaren van de hengsten nummers 45, 216, 263... en 267. Dat betekent dat we zijn aangekomen bij de presentatie van de groep 14.
Dan starten we deze groep met hengst nummer 109. 109 in de tweede bezichtiging. 109, Sandef Zeger S.A. Een zoon van hengst Tiede 501. Moeder is model sportpreferent prestatie dubbel A van Onne 376. Fokker eigenaar A van der Per uit West-Verleteren. En dat is België. 109 dus. En de hengsten Tiede 501, Onne 376. En vervolgens Jurjen 303 in de afstamming terug te winnen zijn. Nummer 109 die gaat naar de nakeuring, is niet heel regelmatig in de stap. Tweede kans dus voor 109 bij de nakeuring. We gaan door met de beoordeling van hengst nummer 232.
232 nu, 232, 232, 232. De hengst Robbe van de Groene Steeg. Treft hier een zoon van Auwert 514 uit een stermerrie van Standard 447. De fokkers B. en Bulthuis en BP van Tevelen uit Wamel. Hengst is in bezit van G. Hol uit Lunteren. Nummer 232, Auwert 514. Daarachter Standard 447 en dan Weidse 349.
Dan kijken we naar hengst nummer 36. Catalogus nummer 36 in de tweede bezichtiging. Nummer 36. Nummer 36, Transis Wiebe van de West-Friesk. Stokmaat kunt u nog even invullen in uw catalogus. Staat vermeld op het scherm. Vader is Jurre 495. Moeder is een stermerrie van Eibert 419. Gefokt bij Jornie van Veen Ozinga in Band. In eigendom van L. Westervisser uit Tjerkgaast. Dus nummer 36, Jurre 495, dan Eibert 419. En daarachter Leffert 306.
Wel mensen, de presentatie nu van hengst nummer 111. Nummer 111 opgesteld, 111, 111 ZSA. Is een zoon van Tide 501. Komt uit de modelsportbrevet de prestatie. Dubbel aanmerrie van Onne 376. Fokeigenaar A. van der Per in West-Vleteren, België. Nummer 111 dus. En je moet de hengsten terugzien als Tide 501, Onne 376 en Jurjen 303.
Paul Hengst alweer voor de hengstkeuringscommissie opgesteld. En die gaat kijken naar nummer 236. Nummer 236, 236, 236, Xavi van HMV. Is een zoon van Auwert 514, uit een sterrenmerrie van Epke 474. Gefokt bij Vriesenstal van HMV in Olst. Familie Volmer, Lunteren, eigenaren. Nummer 236, Auwert 514, aangepaard met een merrie van Epke 474. En dan het bloed van de hengst Lodewijk 431. We gaan naar bezichtiging nummer 2 van hengst nummer 51. Nummer 51 in de baan. 51.
51 Isbrand van S. Zoon van Tiemen 503. Een stermerrie van Dortsen 420. Gefokt bij CH van S in Sliedrecht. Eigenaren zijn Damen in Bemmel en Albert Lux in Diever. Nummer 51, Tiemen 503, dan Dortse 420 en Schalke 397.
Altijd een interessante dag, de beoordeling van de tweede bezichte hengsten. Immers, dames en heren, hier gaat onze toekomst van het KFPS aan ons voorbij. Hier moeten de juiste beslissingen genomen worden om het Friese paard in stand te houden en de kwaliteit te handhaven, zo niet te verbeteren. De laatste in de rubriek is alweer binnen, nummer 273. 273, 273, 273, de Saint-Soixante-treize, Wiebren van de Wiegest, DAW. Vader is Wander, 512, de moeder Ster, dubbel Amelie van Marcus, 491. Fokker is D.A. Wijbenga in Oud-Woude. Eigenaren S.J. Ruimte Nijbeets en Ruth Shark uit Eli, United Kingdom. Nummer 273, Wander 512, Marcus 491 en Sipke 450.
Daar komen ze weer binnen, dames en heren. Hengsten ingedeeld in alweer groep nummer 14 met een mooi tune van de firma Koopmans. Entree van de jaargang 2023. Zo'n 120 hengsten te beoordelen in 2 dagen tijd. Dan is er weer overeenstemming binnen het jurykorps. Hengsten worden opgesteld. En u krijgt de uitslag zo dadelijk van groep 14. En dan start de huldiging aangewezen hengsten uit de groepen 13 en 14. Dus fokkers-eigenaren van aangewezen hengsten. Zo dadelijk wordt u weer binnen verwacht. De uitslag van groep 14. We beginnen met 232. Een hoogbenige hengst die iets langgeleider mag zijn. Ook iets luxer in de rasuitstraling, iets edeler in het hoofd. Is voldoende in het front. Heeft een correcte schouderligging, ook een voldoende bovenlijn. Het kruis is iets kort en hellend. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, maar heeft iets kleine hoeven. In stap zien we een stap die erg kort is, wel voldoende takmatig. Iets correcter in de bewegingsafloop van het voorbeenkam. In de draf zien we een hengst die iets neerwaarts blijft lopen. Ook iets het lichaamsgebruik mist en ook het achterbeen iets meer onder de massa mag plaatsen. Deze hengst gaat niet mee naar de voorrijdagen.
Nummer 36, een voldoende jeugdige en langgelijnde hengst met veel lengte in het voorbeen. Is voldoende in het front, zou in de bovenlijn op het lendengedeelte iets meer mogen aansluiten. Zou ook iets meer lengte in het kruis mogen hebben. Het beenwerk is van goede kwaliteit, iets week gekoot in het voorbeen. In stap zien we dat de hengst erg kort stapt, daarbij net voldoende takt laat zien. In de draf zien we een draf die meer tot dragen moet komen, ook meer lichaamsgebruik mag laten zien. Zou ook iets opwaartser mogen lopen in de draf. Gaat ook niet mee naar de voorrijdagen. ...111 is een langgelijnde hengst met een goed front, een sterke bovenlijn. Hengst is evenredig in de bouw met voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit, iets week gekoot in het voorbeen... met een hele correcte hoek in het achterbeen. In stap zien we een ruime en actieve stap met ook voldoende lichaamsgebruik daarbij. In de draf zien we een draf die... voldoende krachtig is, ook voldoende buiging in het achterbeen laat zien. Misschien nog iets meer lichaamsgebruik en iets meer schakelen, maar wel een hele functionele draf. Deze hengst gaat mee naar de voorrijdagen. ...236, een voldoende langgelijnde hengst die voldoende lengte in het voorbeen heeft. Terwijl met een goede sterke bovenlijn, iets hellend in het kruis. Het beenwerk is heel erg fijn, wel droog. Is beschikt over hele kleine en steile hoeven. Is iets koehakkig in het achterbeen, ook erg sabelbeniger gesteld in het achterbeen. In stap zien we een hele kwetsbare stap waarin de hengst zo nu en dan toch de takt mist. In draf zien we een draf die voldoende ruimte maakt, maar die iets krachtiger mag doortreden in het achterbeen. En ook iets meer lichaamsgebruik mag hebben. Deze hengst gaat niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 51, een hengst die iets vroegrijp aandoet. Ook iets meer lengte in het voorbeen mag hebben. Wel een hengst met veel front, een verticale hals. Die een iets steile schouder heeft. Ook iets meer gesloten mag zijn over de bovenlijn. Dan wel weer met voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In stap zien we een voldoende en taktmatige stap die iets toontredend is in het voorbeen. In de draf zien we een draf die toch iets neerwaarts blijft, iets meer tot dragen mag komen. Deze hengst gaat niet mee naar de voorrijdagen. Voldoende jeugdige hengst, ook met voldoende rasuitstraling. Die een correcte bovenlijn heeft, ook voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In stap zien we een stap die kort is, die ook iets meer regelmaat mag laten zien in de pas. In de draf zien we wel een sterke draf, met wel een sterk achterbeen, ook met voldoende lichaamsgebruik, maar het blijft daarbij toch iets neerwaarts lopen. Deze hengst gaat niet mee naar de voorrijdagen. En daarmee kunnen we vaststellen dat één hengst uit groep 14 verder gaat richting de voorrijdagen. Dat is nummer 111. Gaan nu terugkomen de nummers 45, 216, 263, 267 en 111. Verenigd met fokkers en eigenaar. Kom erbij.
Onze lintendames in de prachtige Friese kostuums hebben hun positie alweer bijna ingenomen. De bloemetjes mee, de linten mee. Daar komen de toppers uit de groepen 13 en 14. Diri Slots die staat alweer paraat om de mooiste plaatjes te maken. Mooie herinnering aan later voor Fokkers-eigenaren achter deze kwaliteitsvolle hengsten. Ze komen alweer binnen. Met nog 2 groepen te gaan hebben we op dit moment 37 hengsten die doorgaan naar de voorrijdagen. Huldiging van nummer 45, Ike van de Hamelspoel van Tiemen 503 maal Mijnte 490. Gefokt bij AWM van Hal in Herpen. In bezit van de gebroeders van Manen, Ede en Aad Thomassen uit Lunteren, proficiat. Daarnaast 216, Ime van de Grote Wele. Een zoon van Auwert 514, uit de merrie van Omer 493. Fokkers-eigenaren J.J. Jansen en mevrouw H.H. Jansen uit Heten. 263, de hengst Wietse W. Is een zoon van Wieboud 511, uit de merrie van Maaien 440. Fokker-eigenaar is D.M. Weidenaar in Dartenpost. 267, Ide W. van Beent 517, Balharmen 424. Gefokt en in bezit van I. Wiegersma, Damwoude. En tot slot nummer 111, ZSA. Zoon van Tiede 501, uit de merrie van Onne 376. Fokker-eigenaar A. van der Per, Westweteren, België. Nou, dit zijn uw momenten weer. Bloemetjes in de hand, blije gezichten. Fraaie hengsten aan hun zijde. Fokkers-eigenaren achter deze groep. Hier gehuldigd in de piste. Handen worden geschud door de hengstkeuringscommissie. Mooi. Ja, hartelijk geluk gewenst. De mensen achter deze hengsten. Groep Zetser in beweging gaan de baan weer verlaten. En hebben nog 2 groepen te gaan. Mooie collectie, hebben al een hele route achter zich, dames en heren. Netjes opgeleid voor hun presentatie op deze tweede bezichtiging. We hebben ze in Harig voor de eerste maal kunnen zien. De hengsten staan er op en top voor. Compliment ook aan de voorbrengers, de aanjagers die dat weer perfect doen dit jaar. Top! Nieuwe clinics beginnen om 2 uur in zaal 1 New York. Gaat het over de geboorteproblemen bij het Friese paard herkennen, voorkomen en verlossen.
Michael Lauterschutz komt in het Engels aan het woord in New York, zaal 2 om 2 uur. Worden dezelfde problemen besproken dan in het Engels. Hilbert Lemstra gaat in het Duitse clinic verzorgen in zaal 3 om 2 uur begint dat. New York, zaal 3. Hufpflege beim Friesenpferd is het thema. Hebben we clinic in de stal om 1:30 is die begonnen. Daar is om 2:30 nog een clinic. En 2 uur in het Strodorp. Welke invloed heeft jouw houding en zit op je paard? Interessant, dames en heren, de clinics van Jong KFPS. Nog 2 groepen. Ga naar groep nummer 15. En dan zit de tweede bezichtiging er alweer op. Ja, en dan gaan we beginnen met nummer 240 in deze 15e groep. Tweede bezichtiging hengsten, catalogus nummer 240. Opgesteld is de hengst Jopke van Meerten. Is een zoon van Auwert 5 in 4. De moeder een stermerrie van Alwin 469. Fokeigenaar van Meerten in Lienden. 240, Auwert 5 in 4, dan Alwin 469 en Dortsen 420.
Presentatie van hengst nummer 60, nummer 60, nummer 60, nummer 60, le nummer 60, Wiebe D. De vader is Mathies 504. Moeder een stermerrie van Marcus 491. Fokkers-eigenaren zijn J. van Dorp en E. van Dorp, Oudschip Luiden. Even samenvatten, nummer 60 dus. Mathies 504, dan Marcus 491 en daarachter Feitse 293. We gaan kijken naar hengst nummer 310. 310 in de tweede bezichtiging. Next stallion nummer 310. De eerste hengst, de nummer 310. De talon suivant en de nummer 310. Watse van het Pompenblijt. Is een zoon van Alwin 469.
komt daar een stamboekmerrie van Alke 468. Gefokt door Willem Wester in Sint-Nicolaasga. Eigenaresse mevrouw Duiven-Lentinga in Hartwerd. De nummer 310 Alwin 469 maal Alke 468. En dan Beert 411. Binnen is hengst nummer 100. Tanners nummer 100, 100, Le Demonsant, William van Meu-Lunteren. Zoon van de hengst Mengte 490, de moeder een stermerrie van Onne 376. Fokker-eigenaar aan Thomassen in Lunteren. Nummer 100 dus, waarin we de hengsten terugzien als Mengte 490, Onne 376 en de Anne 340.
Binnenkomen hengst nummer 279 in deze tweede bezichtiging. Nummer 279. It's the number 279. 279, 279. Why not is de naam. Is een zoon van Boet 516. Gefokt uit een stermerrie van Maurus 441. Gefokt bij K. Nielsen Soens in Denemarken. En de eigenaar zijn P&M Tank in Vragender. There are the fans from Denmark. Welcome. It's the number 279. Why not? By Boet, Maurits en Thieme.
gaan kijken naar hengst nummer 331. 331, volgende nummer. 331, 331, 331. Wart van de Ridderdijk. Een zoon van Alwin 469 uit een kroondubbel A-merrie van de hengst Tjebbe 500. Gefokt en in bezit van A. Duiven Lettinga in Hartwert. Hengst nummer 331 dus. Alwin 469, dan Tjebbe 500. En daarachter de hengst Wietse 462. Opgesteld hengst nummer 294, nummer 294, nummer 294, 294,
294, Wismar van HMV. Vader van deze hengst is Auwert 514, de moeder een modelpreferente dubbel A-merrie van Alwin 469. Gefokt bij Vriesenstal van HMV in Olst. En in eigendom van Handels- en Exportstal Heuker BV in Zevenhuizen. Betreft dus de nummer 294, Auwert 514 maal Alwin 469 en dan Lodewijk 431. Supermooi om 2 dagen die jonge hengsten te volgen. Dames en heren, er zal verdere selectie komen tijdens de voorrijdagen, waarvan de eerste voorrijdag gepland is voor de maand juni. Hengsten keren terugzien.
Spannend muziekje erachter en het uur van de waarheid is weer aangebroken voor de hengsten in groep 15. We gaan naar de uitslag. Nummer 240, een hengst met voldoende jeugdige opdruk, veel front, een lange hals, een correcte schouderligging is ook correct in de bovenlijn. Zou misschien iets meer voorbeenlengte nog mogen hebben. Het beenwerk is van goede kwaliteit met ook royale hoeven. In de stap zien we een stap die voldoende takmatig is, maar iets meer ruimte mag maken. In draf zien we een hengst die met veel lossigheid draaft, ook lichtvoetig is, ook niet heel veel tempo nodig heeft en een voldoende krachtig achterbeen laat zien. Hengst gaat mee naar de voorrijdagen. Nummer 60, een hengst met een goede rasuitstraling, verticale hals. Correct is die iets sterker mag zijn in de rug. Verder correct is in de bovenlijn met een voldoende lang kruis. Het beenwerk is hard, van goede kwaliteit met royale hoeven. In de stap zien we een ruime actieve stap die correct is in het voorbeengebruik. In draf zien we een krachtige opwaartse draf met veel lichaamsgebruik. Hengst kan schakelen, zet het voorbeen ook ruim weg. Hengst gaat mee naar de voorrijdagen. Nummer 310, een hengst die iets vroegrijp aandoet, voldoende lang gelijnd met een lange hals, is iets stijl in de schouders, ook iets week in het ruggedeelte, zou ook iets meer lengte in het kruis mogen hebben. Het beenwerk is voldoende droog, iets week gekoot, ook erg sabelbenig in het achterbeen. De stap is ruim en ook correct in de bewegingsafloop van het voorbeen. In het draf zien we een voldoende ruime draf, maar hengst zou iets meer het achterbeen onder de massa mogen plaatsen en ook iets meer oprichting laten zien in draf. Hengst gaat niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 100 is een hengst met voldoende rasuitstraling, ook voldoende evenredig gebouwd met een sterke bovenlijn. Iets kort in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In stap zien we een actieve stap, maar zou de hengst iets meer het voorbeen mogen wegzetten. Op dit moment mist de hengst in de draf, de kracht en ook de balans gaat niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 279, een hengst, voldoende langgelijnde en voldoende jeugdige hengst met heel veel front. Zou in de bovenlijn iets sterker mogen zijn, met name op het lendengedeelte. Is iets hellend in het kruis. Beenwerk is van hele goede kwaliteit met iets kleine hoeven. In de stap zien we toch een iets korte pas. Zou ook het voorbeen iets op een correctere manier mogen wegzetten. In de draf zien we een hengst die voldoende opwaarts loopt. Die voldoende buiging in het achterbeen heeft, maar iets meer lichaamsgebruik mag laten zien. Hengst gaat niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 331, een hengst met voldoende rasuitstraling, voldoende verticale hals die iets meer lengte in de hals mag hebben. Hengst heeft een sterke bovenlijn, met name op het lendengedeelte.
Heeft een vrij horizontaal kruis, wat misschien iets meer lengte mag hebben. Het beenwerk is fijn en hard, dus van goede kwaliteit, ook verder correct gesteld. In de stap zien we een voldoende ruime stap, die ook voldoende takmatig is, iets nauw in het voorbeen. In de draf zien we een hengst die toch iets meer oprichting mag laten zien, ook iets meer tot dragen mag komen, iets meer zweefmoment mag laten zien. Deze hengst gaat niet mee naar de voorrijdagen. Nummer 294, een hengst die iets neerwaarts gebouwd is, iets ook de langgelijndheid mist, wel heel veel rasuitstraling heeft. Iets zwaar in de hoofd-halsaansluiting ook, dus ook een zware hals heeft met een correcte bovenlijn, ook voldoende lengte in het kruis. Hengst beschikt over hard en fijn beenwerk. In de stap zien we een takmatige en actieve stap. In de draf zien we een draf met veel souplesse, veel buiging in het achterbeen. Zou nog iets meer oprichting mogen tonen. Dit is een hengst met heel veel preferent bloed in de afstamming. Ook een modelmerrie als moeder. Deze hengst gaan we toch proberen in de voorrijdagen. En dat waren ze, de nummers 240, 60 en 294 gaan we terugzien in de voorrijdagen later dit jaar. Nogmaals weer hartelijk gefeliciteerd fokkers-eigenaren achter deze 3 hengsten. Uw moment gaat nog komen, want we hebben straks weer na de laatste groep huldiging van de aangewezen hengsten. En dan zijn we bij die laatste en 16e groep aangekomen. Half 3, wat loopt het allemaal strak, wat loopt het allemaal gesmeerd. Dankzij de inzet van een heel groot team. Het gaat perfect. Hoor de muziek alweer. We gedaan de bezichtiging van groep nummer 16. Opgesteld hengst nummer 221. Nummer 221, 221, zwaar 21, 221. Wietse van het oude landschap. Vader is Fouke 520. Moeder een ster dubbel A-merrie van Rindert 406. De fokker is A.E. Arnink in Kring van Dort. En de eigenaar J.H. van Maden uit Kesteren. 221 Fouke 520, dan Rindert 406 en de hengst Tjerk 328.
Gaan we kijken naar hengst nummer 282. Vertaligersnummer 282 in de tweede bezichtiging. 282, 282, de 182, Inze van Klein-Wordink. Zoon van hengst Boet 516. Uit de model Triple Amery van Alwin 469. Gefokt bij H. Blom in Weijen. Eigenaar TC Visser in Lunteren. De nummer 282, Boet 516, dan Alwin 469 en dan Dartsen 420.
Door met hengst nummer 317. 317 in de tweede bezichtiging. Wunder van de Oosterijn. Het is de nummer 317. 317 een zoon van Martsen 521. En een ster dubbel A-merrie van Ulbrand 502. Fokeigenaar T.J. Langhout Bos. Jels Rijp. Dus nog eens herhalen. 317 Martsen 521. Dan Ulbrand 502. En daarachter bloed van de hengste Tjalle 454. Dan kijken we naar hengst nummer 49, dames en heren. Nummer 49, 49, 49, 49, Wietse van de Neshoeve.
Vader is Marcus 491, de moeder een stermerrie van Jisse 433. Hengst werd gefokt bij D. Groot in Wervershoofd. Eigenaren SD Stables Mierlo en Jordi van Middendorp uit Ermelo. Nummer 49, in de afstamming Marcus 491, Jisse 433 en Volkert 353.
gaan naar de presentatie van hengst nummer 241. Opgesteld 241. Next stallion nummer 241. De eerste hengst nummer 241. De talons suivant, de nummer 241. Wietse van Brabantshof is de naam. Het is een zoon van Fouke 520. Uit een sterpreferente merrie van Norbert 444. Fokker eigenaar JGT Vernooy uit Beuzegem. Dus de nummer 241, Fouke 520, dan Norbert 444 en Dordtsen 420.
Temperamentvol de jonge hengsten. Nummer 283 is binnen. 283, 283, 283. Inzo J. van Sessing. Een zoon van Boet 516. Uit de model AA-merrie van Torben 466. Gefokt en in bezit van een mini-tank uit Vragender. Nummer 283, Boet 516, dan Torben 466. Daarachter Jasper 366. Door met hengstnummer 325. 325 in de keuringsbaan. 325. 325, 325. Ide van der Rijp. Zoon van Gosse, 526. Uit een sterk aanmerrie van de hengst Johannes 484. Fokker-eigenaar A. Kappert in Verwet. Nummer 325, Gosse 526. Dan Johannes 484. En dan het bloed van de hengst Torben 466.
Gistermorgen, dames en heren, om 8 uur kwam de eerste hengst binnen in de tweede bezichtiging. Het is nu vrijdag 3:10. We gaan naar de laatste hengst in de tweede bezichtiging. Prachtig verlopen tot nu toe. Genieten van de jonge hengsten. De hengsten voor de toekomst. Hier gepresenteerd in de tweede bezichtiging. En die laatste is hengst nummer 204. 204, nu voor de hengstkeuringscommissie. Number 204, 204, de Saint-Quatre, ja van het Binnenveld. Zoon van Tiede 501. En een stermerrie van Nane 492, geboren in de stallen van M. Haakens in Heeswijk. Eigenaar is Martin Meijer den Han, mede fokker-eigenaar H.U. Busch uit Ennetbuul. Dus de nummer 204 van Tiede 501, Nane 492 en Dries 421.
En dat waren ze, de hengsten in de laatste groep. De groep komt terug, groep nummer 16. Ik zei het, zo'n 120 hengsten waren te zien in de tweede bezichtiging. Meer dan 300 in de eerste bezichtiging in Harig eind vorig jaar. En tot dusver hebben we 40 hengsten aangewezen voor de voorrijdagen. Dat was een megaklus voor de leden van de Hengstenkeuringscommissie die dat met eer en geweten hebben gedaan. 2 lange dagen, geen detail over het hoofd zien, alles meenemen in de beoordeling. Maar ze zijn er weer uit in die laatste groep. Zodat ik nog een huldiging van de fokkers-eigenaren van de hengsten die zijn aangewezen voor de voorrijdagen uit de groepen 15 en 16. Maar eerst de uitslag van groep 16. Ja, groep 16. De laatste groep van 2 dagen tweede bezichtiging. Voordat ik met de uitslag van de laatste groep begin, wil ik nog even wat mensen toch hartelijk bedanken. We hebben een
heel veel paarden op een vlotte wijze kunnen keuren. Dus daarvoor de trainingsstallen en de voorbrengers hartelijk dank voor de vlotte aanvoer en de goede medewerking. Maar dan kunnen de trainingsstallen wel de hengsten aanvoeren, maar we zouden zonder de ringmeesters zijn. Dus ook voor hen graag een applaus voor de medewerking vandaag. Ook Bert voor de ondersteuning bij het uitleg van de hengsten. Voordat deze tweede bezichtiging begon, was het voor ons wel een wat spannende week. In ieder geval voor mij. Ik heb een paar nachten niet heel goed geslapen. De eerste keer het voorzitterschap. Ik wil mijn twee collega's Popke en Ellen echt heel erg bedanken voor de ondersteuning en de vlotte manier van keuren. Dat geeft echt heel veel steun en een goed vertrouwen dat we ook zijn gekomen tot de juiste keuzes. Dan ga ik nu snel de uitslag van de laatste groep doen. Nummer 200... Even kijken, nou begin ik ook nog verkeerd. Sorry. 221. Een hengst die voldoende rasuitstraling heeft, iets de langgelijndheid mist. Goede schouderligging, sterke bovenlijn. Is iets kort in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. Iets week gekoot in het voorbeen. Is recht in het achterbeen. In de stap zien we dat de stap voldoende takmatig is, maar iets de buiging en de sprong mist. Zou ook het voorbeen wat ruimer mogen wegzetten. In draf zien we wel een goede techniek met voldoende souplesse. Ook voldoende ruimte, maar blijft daarin iets neerwaarts. Deze hengst gaan we niet meenemen naar de voorrijdagen. ...282. Een hengst met echt een hele luxe rasuitstraling. Een edelhoofd, veel behang. Heel mooi in het front. Een hengst die ook in de bouw erg... sierlijk in de beleiding is met een goede bovenlijn, voldoende ook een lang kruis. Het beenwerk is hard en correct. In de stap zien we een hele ruime stap met een correcte bewegingsafloop in het voorbeen. In draf hebben we een extra rondje laten doen. Hij had in het begin iets moeite om de balans te vinden, maar de laatste ronde was voldoende ruim en takmatig, dus we gaan hem meenemen naar de voorrijdagen. ...317, een hele jeugdige hengst, voldoende evenredig gebouwd... ...met een lichte hoofdhalsaansluiting, een lange hals, is voldoende in de bovenlijn... ...zou iets meer lengte in het kruis mogen hebben. Hengst beschikt over hard en droog beenwerk met hele royale hoeven. De stap is voldoende ruim en ook correct in het voorbeen. In draf zien we een hengst die veel ruimte maakt, ook veel souplesse laat zien... Iets geslotener mag blijven in de bovenlijn, maar wel voldoende opwaarts loopt. Hengst gaat ook mee naar de voorrijdagen. Nummer 49, een voldoende jeugdige hengst, ook met voldoende rasuitstraling. Zou iets rijker in het front mogen zijn, maar mist ook iets nek. Wel een hengst met een goede schouderligging, ook voldoende in de bovenlijn. Hengst heeft een erg hellend en kort kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit, ook met royale hoeven, met een correcte hoek in het achterbeen. In de stap zien we een stap die erg kort is, ook soms iets de regelmaat mist. En waarbij het voorbeen iets ruimer weggezet mag worden. In de draf zien we een hengst die op dit moment toch de kracht en de balans mist. Ook iets weinig souplesse toont in de draf. Deze hengst gaat niet mee naar de voorrijdagen.
241, een hengst met veel ras, met een mooi front, een lichte hoofd-halsaansluiting, ook een goede halsvorm, correcte schouderligging, ook correct in de bovenlijn met voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is hard en van goede kwaliteit. In de stap zien we een voldoende actieve stap, voldoende takmatig. In de draf een goed gebruik van het achterbeen en kan daarin schakelen. Deze hengst gaat ook mee naar de voorrijdagen. ...283, een langgelijnde hengst met veel statuur, veel front, een hals die iets diep uit de borst komt. Iets stijl in de schouder, is voldoende in de bovenlijn. Hengst heeft voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is erg sabelbenig in het achterbeen. Is ook iets weekgekoot in het voorbeen. Wel een hengst met hele royale hoeven. De stap is voldoende ruim. Zou iets meer regelmaat mogen laten zien. In draf zien we een draf die voldoende ruimte heeft. Iets op de voorhand blijft en iets meer het achterbeen onder de massa mag plaatsen. Ook deze hengst gaat niet mee naar de voorrijdagen. ...325... voldoende jeugdige hengsten met een voldoende rasuitstraling. Met een correcte bovenlijn, is iets kort en hellend in het kruis. Het beenwerk is van hele goede kwaliteit, is hard. Zou iets royalere hoeven mogen hebben. In de stap zien we een voldoende ruime stap met een correcte bewegingsafloop van het voorbeen. In draf zien we een hengst die zich in de draf wel goed opwaardeert met een goed achterbeengebruik, kan schakelen, heeft niet heel veel tempo nodig. Deze hengst gaan we proberen in de voorrijdagen. Dan nummer 204, een hengst die iets royaler gelijnd mag zijn, ook iets neerwaarts in de bouw is. Wel een hengst met een verticale hals, een sterke bovenlijn en voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In een stap zien we toch een stap die erg kort en gehaast is en waarbij het voorbeen toch iets te snel weg is. In draf loopt hij voldoende opwaarts met een goed achterbeengebruik en voldoende lichaamsgebruik. Deze hengst gaan we niet meenemen naar de voorrijdagen. Daarmee is de uitslag bekend. De nummers 282, 317, 241 en 325 gaan mee. Daar komen bij 240, 60 en 294. En daar komen bij de fokkers en eigenaren. Dames en heren, de eerste bezichtiging in Harig begon met een emotionele toespraak van interim-voorzitter Ton Wortel. En toen gingen ze keuren. En hier in Leeuwarden hebben ze 2 dagen achter elkaar gekeurd. Mooie woorden zo even van onze voorzitter van de Hengstenkeuringcommissie. Maar ik denk dat ze een extra applaus verdienen. Corrie Terpstra van der Meer, Popke van der Meurde en Ellen van Gastel. Top gedaan! Daar komen de hengsten die richting de voorrijdagen gaan. Met zodanig trotse fokkers en eigenaren. De dames met de bloemen zijn er alweer. Daarna gaan we om 4 uur beginnen. Met de Horses to Fly competitie. 4 uur.
Fokkers-eigenaren worden uitgenodigd bij hun hengsten te gaan staan voor de huldiging. Aangewezen voor de voorrijdagen vanuit de groep nummer 15, catalogus nummer 240, Jopke van Meerten, zoon van Auwert 514, dan Alwin 469, Fokkers-eigenaren familie van Meerten uit Lienden. 60, Wiebe D. van Mathies 504, uit de merrie van Marcus 491, Fokkers-eigenaren J. van Dorp en E. van Dorp uit Schip-Luiden. 294, Wismar van HMV, een zoon van Auwert 514, uit de merrie van Alwin 469, gefokt bij Vriesenstal HMV in Olst en in bezit van handels- en exportstal Heuker BV in Zevenhuizen. 282, Inze van Klein-Wörlink, zoon van Boet 516, uit de merrie van Alwin 469, gefokt bij H. Blom in Weijen, TC Visser Lunteren, trotse eigenaar. 317, Wonder van de Oosterrijn, is een zoon van Martsen 521, uit de merrie van Ulbrand 502. Fokkereigenaar T.J. Langhout Bos in Jelsrijp. 241, Wietse van Brabantshof, vader Fouke 520, uit de merrie van Norbert 444, fokeigenaar JGT Vernooy uit Beuzegem. En de nummer 325, Ide van der Rijp van Gosse 526 maal Johannes 484, fokkereigenaar A. Kappert in Verwerd. Bloemenhulde, linten aangangen, trotse fokkers-eigenaren daarbij en compliment ook van de Hengstenkeuring Commissie. Ja, en ze komen op een totaal van 44 hengsten die nog wel aan een paar voorwaarden moeten voldoen. Spermaonderzoek kan nog lopen tot half mei, moet natuurlijk goed zijn. En direct na aanwijzing van deze tweede bezichtiging een veterinaire keuring waarvan u maandag de uitslag kunt teruglezen. Ja, smaal op de gezichten hier van de mensen achter de aangewezen hengsten. Supermooi. Bloemetje in de hand en de eeuwige roem. Het zijn toch wel van die echt speciale momenten in de carrière van de fokker. Om hier in de piste te verschijnen na deze tweede bezichtiging. Hengsten zetten zich in beweging. Alle inzenders richting de voorrijdagen. Veel succes. Bereid uw hengsten goed voor. Dan gaan we zien welke hengsten later het jaar doorgaan naar het Hippisch Centrum in Exlo voor het Centraal Onderzoek. Veel succes!
Ja, mooie muziek erachter. Dames en heren, dit was bezichtiging nummer 2. We gaan ons opmaken voor de Horstenstoeflaar KNFPS sportcompetitie Tuigen. En daarmee beginnen we om 4 uur. Horstenstoeflaar KNFPS sportcompetitie heeft in de 4 verschillende voorrondes een hele reeks finalisten opgeleverd. Gaan in 4 categorieën strijden: jongwaarders, merries, hengsten, ruinen en 2 spannen. Met als grote finale de winnaars uit de klasse jongwaarders, merries, ruinen. Met als hoofdprijs het Stienen Hinder, aangeboden door de familie Donker uit Spanga. Herma die gaat die prijs straks weer overhandigen. Tussendoor hebben we ook nog een paar clinics van Jong KNFPS hier in de hoofdpiste. Maar nu even de benen strekken, even richting het Stroodorp zou ik zeggen. En dan beginnen we om 4 uur. Ik weet niet wat ik nog mag zeggen, wat nog door de beugel kan. Let ik niet op mijn woorden, vindt een ander daar wat van. Ja, de humor lag op straat, maar die lijkt compleet verdwenen. Want we lopen met z'n allen op iets te lange tenen. We moeten blijven lachen. Dus maak het niet te zwaar. Zie het leven als een feest. Je mag van alles vinden. Maar laat er iedereen zijn waarde. Laten we leven met elkaar. Op deze mooie